Eén pakketje voor je. En al die pakketjes die wij online bestellen, die moeten alle hier bezorgd worden. En ik maak jou daarom maar een pakket bezorgen. En hij is ergens nou in deze week hier in de auto aan het bezorgen. Hij zou me hier oppikken. Hallo. Leuk dat je er bent. Hoi, ik ben Lenny. Hallo Lenny, Bouke. En kan ik jou even helpen? Ja, dan kun je me helpen met de pakketten afleveren. En dan hopen we dat alles weer met wietrijtje wordt. Ja. Goedemiddag. Eén pakketje. Alsjeblieft. Hey, tot ziens. Fijne dag. Dat zit al twaan heel hier. Ja. Verniemst je dat het nou drukker is met pakketjes dus staan heel in lien? Ja, absoluut. Toen ik begon, wie in de zittende bussen net zo vol als dat ze Tjintwurdig was zitten. Nou ja, er komt natuurlijk komt steeds meer wie. Ik bedoel, webshops die komen er steeds meer. Dus alles kan je gewoon online bestellen. Mo en ik, nou ja, dan hebben we de bus gewoon weer helemaal vol. Tot een dag komt daar bijna. Dus het is juist wel de stijgende lijn erin, absoluut. En maar mag dat dan ik hudder werkje? Ja, in principe ik ga meer stops in dezelfde stritten. Dus bijvoorbeeld nummer 10, nummer 8 en nummer 6. Dan gaan ze strijden naast elkaar. Eén pakketje. Super, dankjewel. Alsjeblieft. Doei, doei. Hey, fijne middag. Super, Yes. dankjewel. Hey, fijne middag hè. Hoi. Tot ziens. Hoi. En dan is het heel dit telefoontje bij die. Wat doet dat ding? Ja, nou dit is onze hondterminal. En nou ja, de hondterminal, een scanapparaat voor u. Daarmee kunnen wij de pakketjes kunnen we zien wat het heen gaat. En het is gewoon een overzicht van de totale route die het rijden moeten. Dan hak ik het mooi, hak het op rij, hak het erin. En dan weet ik van, nou het moet nou hierheen. En daarna hak ik de orenstop, hak ergens oors. De poes is wel thuis, maar... Ja, maar het baasje net dacht ik, nee. En wat Dus, doen we dan? Nou, wat we dan doen is dat we het pakketje afscannen. Dan pakken we er even een briefje bij. Nou, dit briefje dat zal ik even invullen. Zetten we de datum er even op. De naam van meneer en mevrouw. Kruis we even het kruis gewoon, we komen morgen weer. Nou, we scannen de code al en daarmee kun je zelf eventueel je eigen bezwaarmoment uitzieken. Wat je dat wil. En anders komen we gewoon standaard de orendays weg. Hoe vervelend is het voor jou als mensen net thuis binnen? Nou ja, dat vind ik net heel problematisch. Het is natuurlijk wel het mooiste om alles uit te leveren. Maar ja, dat had ik net altijd in de hand, dus. Oké. En dan maak ik het nooit zelfs beziekje. Dit pakketje hierheen. Ben hier. Hoi, Hi. ik heb een pakketje voor je. Dat is fijn. Daar zat ik al te wachten. Zo, gescand. Jullie zijn thuis. Jazeker. Alsjeblieft. Dankjewel. Veel plezier ermee. Tot goed. Doei, fijne dag. Tot ziens. Doei. Bouke verneemt het wel dat er heel iets meer online besteld is. Zijn bus wordt voller en voller en hij moet vaker stoppen en niet instritten. Maar hij vindt het hartstikke mooi, want dat betekent meer werk voor hem. Wat kun je zo mooi praten, hè, Ties? Bist u ook een beetje verliefd op haar? Wil je me bereden, abonneer op het YouTube-kanaal.